Iedere oorlog heeft een begin. Het moment dat de vlam in de vetpan slaat. Verkopen jullie shit van de Waus hier? Hij vult ook alleen pizza. Achteraf blijkt het altijd heel logisch en verklaarbaar. Een gebeeldhouwd moment in de geschiedenis. Godverdomme gruis! Waar er nou weer geflikt, joh? We wouden ze gewoon laten schrikken. Stond er een van boven de rivier in onze keel in onze dellekes leggen. We moesten wel een reactie geven. Godnonnetje, ja! Oh, godnonnetje! Is het godverdomme ondergedoken omdat jij nog te fokken met die Brabanders? Pak aan neef. Blijken twee groepen te zijn. Je hebt de groep van de Waus. De groeten van Bopen. En je hebt de groep van Balpen. Maak ze echt kapot, joh! Gek! Hoe ver moet deze nog uit de hand escaleren? Kies deze carnaval voor de Waus en Pattata. Oh, nice Cartel. Maar dat is goed, baas. Boeken. Jullie boek nu. Boek dan.